vreed zo'n 20 september, de dag dat. Schiem ons eigen net warm rint voor de komst van een groep Wiesenten. En de eerste nachtfrost in Nederland die houdt dus net zin om toch even lekker joet en ijskom uit te pikken. En het is de dag dat deze tweet net verstuurd wordt. Ja, een heel goeie en welkom bij Bient. We hebben een heel mooi jelle oerke van jou geerstald. Maar rom omtinkend van de derby. We hebben de twee coaches en we binnen ook nog bij een gezin. Waarbij het één voor Cambuur is en de oor voor Heerenveen is. En sportpsycholoog Berbe van den Berg die luidt uit hoe een topsporter aanst met die spanning omgaan kan. Fysiek is het middel en mentaal blijft het doel. Want je hebt focus getraind, je hebt presteren onder druk getraind. En je bent bij jezelf gebleven. En je hebt jezelf ook nog verloren. Ja. Dus die fouten hebben we mooi kunnen maken. Ja, en die focus die is er net bij provinciale politici. Want provinciale politici zijn onzichtbaar in Den Haag. En als ze dan een keer komen, ja, dan ben ze echt nog vaak te let. Maar deze kritiek komen de Frieske Tweede Kamerleden in een documentaire die het morgen bij Omroep Friesland uitgestuurd wordt. Gerard van der Veer die volgen de Frieske lobbyist Henk Posma op zijn laatste werkdagen in Den Haag. En nou, bij de heren zitten hier aan tafel, welkom. Voordat we het hebben over die kritiek, want het is pittige kritiek. Ze wist even zien waar dat dan uitspreekt? Is goed. 10 jaar lang wie Henk Posma van de drie noordelijke provincies lobbyist in Den Haag. Op het Binnenhof en op de ministeries worden de deals sluiten, het beleid skreun en het geld verdeeld. Waar de lobby net goed van elkaar had, visk het achter het net. Je hebt niet het gevoel dat er zeg maar één breed collectief is waar zegt dit is de Friese agenda en hier staan al die bestuurders achter. Het blijft nog steeds vrij hapsnap, vrij ad hoc. Als je altijd maar komt met een verhaal van ja, wij hebben daar recht op, want wij hebben nog achterstanden, dat je daar op een gegeven moment slaat daar de moeheid wel een beetje toe. Ja, de laatste Anne-Wil Lucas, daarvoor Jacques Monas. Gerard, heeft dan die documentaire maken om deze man te volgen. Hè? Ja. Met een heel soort dingen zien hier aan. En ja. Wanneer komt dan dit verhaal boven? Of wie dat al iets wat hij niet hollen ziet? Nou, ja, ik heb een aantal dagen met Henk Posma oplutsen daar onder die stalp in Den Haag. Hè, want zij zorgen eigenlijk het zien hoor. En toen dacht ik bij mezelf in de researchperiode van het is heel aardig om Henk te volgen, Henk Posma, en te zien achter de schermen hoe dat nou gaat met het lobbyen. Maar het lijkt me ook heel interessant om te weten van, nou ja, hoe denken die Friese Kamerleden er nou over? Werd Henk dan zaken met dat, Henk Posma? Hoe zorgen die nou eigenlijk naar die Friese lobby vanuit Den Haag bij? En we hebben natuurlijk de orde tijd voor van Tialf. Wat er al eerder gebeurd is en wat er misschien ook misgaan is. En dan denk je wel van, het zit misschien wel net echt in de genen van de Friese bestuurders, dat lobbywerk. En daarom vond ik het wel heel relevant om het ook te lezen door die Kamerleden. Ja, het is een baan waar wij eigenlijk niks van afweten. En dat maakt ik, want je maakt in de achterkamertjes met jou Frieslands belangen een beetje uitzuttelen. En dan krijg je dit te jaren van je bent wel onder het werk, maar we krijgen eigenlijk geen input. Verneem jou dat ik, deze kritiek en steen je er ook achter? Ik herken die kritiek heel goed. Ik ben er zelf ook regelmatig mee geconfronteerd. Vaak op een heel let moment dat de politiek een onderwerp op agenda heeft, dan denken we in Friesland, oh deulen, we moeten er even wat aan doen, we moeten een input leveren. Maar het is vaak te let. Als nou juist naar de miljoenennota, daar kun je best kritiek op leveren, maar in wezen in het proces tot de eerstalling van een miljoenennota begint al in februari. En eigenlijk mag de slag in de periode februari tot en met mei mag dat slaan. Okay. En dan reageren het geen zin. Nee, maar een concreet voorbeeld. We hebben nou een paar zaken. Gerard zei het al 10 af. We hebben de vleembasis. We hebben het ministerie van de grens gehad. Dat zijn zaken weet je over knokken mat om ze daar te houden in Friesland. Kun je dan maar uitlezen waar dan ergens de kink in de kabel zit en hoe dat concreet aan werkt bij jou? Nou, het kabinet had al eerder besloten dat de Rijksdienst uitslanken moet. Friesland realiseert zich heel goed dat wij daar een bijdrage aan leveren moeten. Alleen we worden net redelijk zwaar getroffen worden. Nou, dat is bekend. En vervolgens maakt natuurlijk een actieplan maken van jongens, als u dat ook komt, wat doen we nou? En waar zetten we nou op basis van kracht, net gezeurd, maar op basis van kracht op in? En dat gebeurde niet? Nee, onvoldoende. Wij reageren meestal reactief. En hoe zit het dan bij Gelijksma die oren twee provincies, Drenthe en Grens? Nou, Drenthe is juist eigenlijk hetzelfde beeld. Grens is volle proactiever. Dan kun je het
het verschil aanduiden? Het verschil is aanduiden in de zin van dat er in Den Haag iets speling gaat, dan hebben de Grenses de zaak al goed op wadder. Ja. En hij ze van tevoren al de lijn van beïnvloeding al regelen. Nee, je zei dat echt mij, hè? Doe ik bij jou in Den Haag wie van, dan plopt er iets op in Den Haag. Heb ik informatie nodig ja. En dan bel ik het provinciehuis in Ljout en dan kan het soms wel een maand worden of komt misschien wel helemaal de informatie die ik op dat moment nodig ga. Dat is correct. Maar in Grijns, de provinciehuis daar, zit een soort van team van ambtenaren of zo. Jij binnen 24 uur dan de relevante informatie voor jou paraat. Hè? De Grijns hebben van tevoren al geformuleerd wet ze sterk op inzetten willen. En daar heeft een hele sterke organisatie achter. Ja. Maar meesten die er bovenop zitten. Dus gebeurt er wat in Den Haag, dan heeft het inderdaad binnen 24 uur. Maar ik begrijp het net, want dat is toch echt het doel van uw politici. Daar hebben wij toch een kruisje voor zet. Jazeker. En we hebben ze toch gekeerd en ze maken bliksem ontwerp voor het geld. Ja, maar die Friesland heeft wel een beetje een eigenschap van Friesland het beste land van hier. Erg naar binnen gericht en leidt onvoldoende verband met Den Haag en eigenlijk in Brussel. Ja. En dat moet volle scherper jongen worden wat er om is in gebeurt. Ja, en wat is jouw eigen rol daar dan in? Bel je dan net eens op van hey jongens, we moeten nou aan de slag, want ik vind hem hier al je signaal, dat gaat net de goede kant op. Ja, uiteraard. Ik heb dat de oude hier die als een dwarpsgek om het zo maar te zeggen, continu daarop op drukken om die informatie snel te krijgen. Nou. Alleen het zijn een groot aantal onderwerpen en ik zit in in Den Haag voor 3 provincies. Dus zelfs sturen daarop Jan, binnen de provinciale organisatie kijk ik naar. Nou, het is ik moet zien, want we zorgen in die documentaire, want ik wil even nog een paar fragmenten, toch wel treffende fragmenten van die Frieske Kamerleden. En die zeggen dan vervolgens dit, en dat is wel redelijk opmerkelijk. Als je mensen uit Amsterdam, Den Haag, uit Rotterdam, die rennen hier gewoon duister gewoon even binnen. Die zijn bekend op ministeries. De lobbyist nu die de ja, maar ik een voorzitter van een ziekenhuis of van een thuiszorg of zo. Als de vraagt naar ons directeur van Kostwas in Den Haag, dan is dat zeldzaam. En ik denk dat met andere dingen wij toch wel extra hier bij het epicentrum van de besluiten extra knokken moeten. Ik zie ze echt alleen op het moment dat er iets heel specifieks is. En dan ook vaak nog op het laatste moment. En dat is jammer. Want dan ben je vaak te laat. Nou, het komt zo heel vaak voor dat de gedeputeerde pas 2 dagen van tevoren laat bellen of belt. En zegt van kunnen we nu even elkaar ontmoeten. Nou, dat kan dan heel vaak niet, want we hebben ook drukke agenda's. En bovendien heb ik dan geen tijd meer om het in mijn fractie te bespreken. Dus kan ik er sowieso niks mee. Gerard, dat ik dan dit zeg als Frieske Burger, dan vreeg ik me denk ik wel, dat vreeg ik me af van wat maken we daar nou mooi? En waar gaan we heen? Ja, uiteindelijk ja, we moeten er wat mooi, maar wat? Ja, dat is net simpel een antwoord op de ja. Maar ik denk wel van dat uit dit programma toch blikken dat het lobbywerk, de Frieske bestuurder net echt in zijn genen zit. Dus daar lijkt natuurlijk wel een vraagstuk wat met die met een mat, denk ik. Maar dan hebben we die Frieske ambassade daar gewoon. En dan zit Jorritsma, commissaris van de Koning, die zei van nou, het gaat hartstikke goed, we krijgen het binnen. Is dat dan de man die het uitreden mat? Nou, als je het oogpunt van profilering om Friesland even goed in Den Haag del te zetten op basis van die dingen wat we sterk in binnen, is een hele goede zaak. Daarvoor heb ik altijd een aantal Frieske jongen in Den Haag gewoon. En dat is een perfect middel om Friesland en de kracht van Friesland onder aandacht te brengen. Maar daarnaast moest ik zien best op inzetten was. Dus er moest ik een WhatsApp, een strategie achter de hoorn heeft, die op een moment de komende man, het komende jaar die verzilvering is. Ja. En dat is heel wezenlijk. En daar moest nog wel aan werkje. Ja. Ja. Maar we hebben dus het verhaal van Jorritsma met de Frieske ambassade. Maar wij jaren, en dat heeft ook Gerard, Vert Kronen is de man. In Den Haag. In Den Haag. Dat is de man met de contacten. Vert Kronen is een echte lobbyist van Ljout, toch? Eigenlijk. Maar wat hij dan, wat moet hij dan wel? Want ik bedoel, het is toch vreemd dat de commissaris en deputair dan net binnenkomen en hij wil. Ja, hoe kun je dat uitlezen? De primaire taak in de collegevorming in Friesland leidt dat de vakgedeputeerde dat die de lobby doet. En kniept het op een bepaald moment, dan zegt bovenlangs de commissaris zien. En die kan dan nog zien dat die dingen die gerealiseerd worden moeten op basis van zijn eigen kracht en kennis verzilveren. En heb je de vertrouwen niet voor de toekomst? Nou, dan moet het aan werken worden. Oké. Ligt dat dan het WhatsApp wezen onder de mensen die het omgeeft. Heren, dank voor de komst in de studio. En succes met je pensioen, of is het net pensioen? Ja, eigenlijk wel. Ja. Ik ga mijn leven wat oors indelen. Het programma is mooi te zien, hè? Jaalwalven op Nederland 2. Zo, daar is mijn auto. Ik steeds documentaire, het spul en de knikkers is op mooi hier. Ja, dan moet je er op het hier bij wezen om Jaalwalven te zien op Nederland 2 en snijden. Dus bij ons op Omroep Friesland om 10:04 en daarna komt het in de carousel de hele tijd voorbij. Ja, en dit komt echt heel dichterbij. De derby tussen Sportclub Heerenveen en
Cambuur. Bij gewoon families zorgt dat voor nogal wat opscore. Maar er binnen dus echt gezin werd de spanning heger oprint. Big Leaks bij de familie van den Brug uit Bitgememolen. Ik ben van Cambuur. Ik ben van Heerenveen. Toevallig eigenlijk. Ik ben een keer met een oud vriendin naar geweest. Zij ging wel vaker en we gaan een keer op Noord zitten. Helemaal niet vaak zien. En nou ja, dat vond ik wel heel gezellig. En het liep me wel wat om wat meer naar het midden en de gezelligheid en wat op te zieken. En zij hebben we veel wedstrijden te Gere West. En toen werd zo'n oude. En daarna dacht ik van, het seizoen begint weer, dan moet ik heen en dan moet ik bijwezen. Ja, dat was echt, op een gegeven moment kwam mijn maat van mij. Dat kon, op een gegeven moment liep dat wel wat van, ja, weet ik wat misschien 2 uur vinden, sociaal wat onderhouden. Hebben we van een keepje een seizoenkaart van Heerenveen. En dan gingen we daar gewoon lekker heen. Zo is het wat begonnen, uit de gezelligheid wel. En ja, tradiëren we soms ook wat fanatieker erin. Dat betreft, je kunt er meer mooi op in de wedstrijden. En waarom past Heerenveen dan goed bij? Ik denk dat Heerenveen gewoon een hele gemoedelijke, wat een plattelandsclub is. En de mensen en de cultuur die er hier is, dat gewoon beter bij mij past. Wat zou dat, hoe bouw je dan? Cambuur is een volksclub. De cultuur is er ik hoor. Ik ben wel eens mijn bouwtje mooi geweest, maar er komt gewoon een hele oorslag mensen komt er. Ik ben meer stadsmensen vind ik altijd. Ben je stemmen bouwtje? Het ben zeker een slagoren mensen, ja. Maar ik vind ze gezelliger. Ik vind Heerenveen supporters maar saai, zeg maar. Nou ja, dat is wel. Maar vind je dan niks saai? Nee, vind je net. Nee, vind je net, ja. En toen je erachter kwam dat je een beide voor de club bent, wat toen? Toen heb ik wel zo en ik hel hem wel hoor. Hij komt wel hoor en ik kan niet. Maar is net slagen dus. Helaas, het gaat net lukken. We zijn nog een fotograaf geweest voor ons huwelijk, nou, om dat vers te lezen. Toen ben we een fotograaf geweest, zo we wil graag in het stadion een fotoshoot mooi te zien dat het koer. Nou, dat was wel mogelijk. En dat hebben we al in mijn Cambuur geregeld, dat we daar echt foto's shitten mochten. Maar toen zei die man van, nou, dan maak ik bij Heerenveen foto's mooi zitten. Toen had ik wel fut zijn van, dat komt absoluut in mijn trouwalbum. Maar hebben we wel foto's maken? Nee, alleen op bij Cambuur. En dat vond je toch wel oké? Dat vond ik wel goed. Ja, dat zien we wel echt niet. Dat is, en dat doen we al jaren natuurlijk. Dat is iets wat we graag hebben omhouden. Maar dat hij erheen? Nee. Nee, het vrouwtje dat giet een weekendje fut. Die moet lekker even genieten van de oren dingen. En waar moet we snel winnen? Heerenveen natuurlijk. Cambuur natuurlijk. Hoeveel? 3. Kan je me niks schelen. Zo, langzaam maar winnen. Ik heb vertrouwen. Ja, gelukkig ben die band er dan nog om, krijg even wat oorpraten tussen te brengen. Ja, mooi verhaal wie dit is een hele week die derby. En nou met die voetballers het echt zelden van. Maar we binnen het heel nog kleren, want wij introduceren ik alle dagen hier bij Bient een nieuw gezicht. Een persoon die het jou en mij wat meer vertelt hoe het vak biedt, weet niet zijn vurkje. Joet is dat sportpsycholoog en oortunster Berbe van den Berg. Jansien, en wat is je doel vandaag? Ik wil trainen voor de balans. Ja. Klinkt nog heel vaag. Ja, klinkt nog een beetje vaag, ja. Ja, kun je het wat duidelijker maken voor jezelf? Ja, ik vind het wel lastig. Het is natuurlijk zoveel sport om dan echt te zeggen van, zo wil ik het trainen. Ja. Ja. Maar door het zo vaag te houden, train je ook vaag. Ja. Ja, dus ik blijf doorvragen. Hoe ga je het doen? Wat wil je met die armen? Die armen moeten recht naar voren gaan. Ik doe ze nou. nu te veel zo, dus uiteindelijk moet het zo. En dat zou ook helpen om het gewoon sneller te doen. Dus je rent zo nog een keer en dan wil ik dat je volledig focust op die armen. Ja. Blijf op die armen letten, blijf op die armen letten. Wil jij direct nog even naar die moderne vijfkamper gaan? Ja.
En het gaat vooral even om dat wij het programma nog even doornemen. Er komt ook een scherm nu bij. Wat we daar hebben gedaan, fysiek is het middel en mentaal blijft het doel. Want je hebt focus getraind, je hebt presteren onder druk getraind en je bent bij jezelf gebleven. En je hebt jezelf ook nog verloren, dus die fouten hebben we mooi kunnen maken. Ja, Berber, dat is echt nog wel een beetje streng, hè? Voor deze, wie dit? Ja, dit is eigenlijk mijn kantoor, dus dat is het mooiste. Ik zit weer terug in de turnhal en daar werk ik met heel veel sporters om die via alle materialen die we in de turnhal hebben, dus ook op een balk, ook in de valkuil, om die mentaal sterker te maken. En waar wie dit? Dit is in de turnhal. Ja, maar dit Vanke, die is het helst. Dit is een moderne vijfkampster, die is eigenlijk net begonnen bij ons. En ja, je kan je voorstellen met 5 sporten die je moet beheersen, dat je ook moet kunnen afsluiten dat als de ene niet goed gaat, dat de andere goed gaat. En dus dat focus is het allerbelangrijkste en doelen stellen. Dus daar zijn we dan nu mee bezig. Ja. Hey, daar is coaching bient vaker om te praten over sport en over amateursport en over het gevoel en wat er in je holle gebeurt. Nou, dan hebben we een geweldige weekend uitgezocht, de derby. Yes. Kun je omschrijven wat die derby maar meest kan doen in Holle, wat dat voor proces is? Ik denk dat het voor de coaches gewoon een wedstrijd blijft. Voor de sporters, ja, die gaan er toch waarschijnlijk met een andere intensiteit in. Maar ik denk met name voor het publiek wat daar in het stadion zit, dat er gewoon een lading op komt. Weet je. Er komt een sfeer in, een strijd eigenlijk. Dus de vraag is, ja, vanuit mijn werkveld, hoe gaan sporters daarmee om? En hoe kun je ze daar ook op voorbereiden? Ja. Wij hebben dat ook vregen aan de trainers, de beide trainers. En we vregen aan Dwight Lodewegen en aan Marco van Basten zelfs. Want die hebben natuurlijk een hele mooie stadion spelen. Wat nou hun eigen gevoel is bij zo'n derby? Nou, de mooiste is denk ik wel dat ik als trainer was bij FC Zwolle. Toen speelden we tegen Go Ahead. En dat waren altijd heel beladen wedstrijden. Het was ook heel mooi, die derbies die verloren we nooit. We wonnen altijd, volgens mij 1 keer gelijk. En we hebben toch een keer of 6 tegen elkaar gespeeld, denk ik zo. Dus dat was wel heel mooi. Ja. Ik heb natuurlijk een aantal keren tegen Inter Milaan gespeeld. Dus ja, dat was spectaculair zat. Heel veel mensen die zitten met elkaar op school of heel veel mensen die werken met elkaar. En daar was dan zeg maar de Interisti en de Milanisti, die waren dan door elkaar verdeeld. Dus die zijn de hele week met elkaar bezig en dan ging het vaak tot een dolletje of een geintje of een beetje afzeiken. Nou, dat soort dingen, dat ging de hele week wel door. Hoe zit het bij jij? Ik blijf altijd wel vrij rustig. Maar dat is van een plaat mooi, wat is dat? Oh ja, ik heb altijd dit hangen we ook altijd op in de zaal. En wij werken eigenlijk vooral bij de jeugd ook al met dit soort spreuken. Ja, we hebben ook een camera, Suze Dino even. We hebben zelfs krijg. Nou ja. Oh, dat het zo. We spelen altijd thuis. Ik zie dat wel. Pak jij hem maar. Ja, daar is hij. Perfect. Nou, dit heeft volle mij een heel soort mij Jereveen te maken. Ja. Maar we spelen altijd thuis? Dus dat betekent eigenlijk dat als je nou uitspeelt of thuis speelt, dat er geen verschil in maakt. We zeggen ook altijd tegen de jeugd, loop een rondje om het veld en het veld is van jou. Dus een team die gaat al zo'n wedstrijd in van oké, het veld is van ons, spelers zijn van ons, wij winnen hier. Nou ben ik een voetballer van Cambuur. Ja. En ik speel voor het eerst op het hoogste niveau. En ik maak naar de derby. En ik heb misschien ook nog Frieske roots. Ja. Ik neem een Oebelus Kokker. Ja. Hoe krijg je die jongen die het zit te shaken en misschien wel een beetje spuien, maar het toch topfit on die ultra? Nou ja, het is net wat je zegt, van, er komt een beetje spanning bij. Dus wat wij dan vaak in de voorbereiding al doen, is we leren hun ademhalingstechnieken aan. Dat ze gewoon puur leren van met de spanning die ze in het lijf hebben. Want vaak zie je van, ja, ze gaan kort ademen, schouders gaan omhoog. Wat fysiek betekent ook minder zuurstof. Heel trouwens ook voor mij, dat ik heel nerveus ben. Ja. Want dit hebben de meesten toe zeggen. En bikwiek dokkum, chin dokkum, dat gaat echt zijn. Dat is dat gevoel echt, toch? Ja, daar zit zo'n brok in je keel. Maar ja, je kan je voorstellen voor spelers, maar ook voor mensen thuis, dat je daar dus gewoon veel energie aan verliest. Maar met name voor ons, voor die spelers, die gaan ook gewoon minder zuurstof krijgen in hun spieren. Dus ze raken eerder vermoeid. Ja, je gaat achter de feiten aanlopen, frustraties komen erbij. Dat zorg je me echt, hè? Dat er spelers binnen die het net presteren kunnen? Nou ja, je kan je voorstellen dat als de spanning zo hoog wordt, dat op een gegeven moment toch die schouders hoog gaan, er komt verkramping in de spieren. Ja, en dan gaat het hoofd er ook nog bij, gaat denken. Dus er komt gewoon niet meer genoeg zuurstof in het lijf. En het hoofd is onrustig. Dus ja, je gaat toch fouten maken. Maar is toch een voorbeeld, Jan, van misschien wel een topper die het op het veld stiet en die dat net meer koert? Hoeft net een naam te nemen, maar een mooi van. Ja, dat weet ik niet, want ik sta natuurlijk zelf niet op het veld. Maar ik heb zelf ook in een zaal gestaan. Oké, vertel. Als ik het vanuit mijn eigen ervaring kan vertellen, is dat ik heb ooit een keer op een wereldkampioenschap in Amerika gestaan. Dat was in een groot ijshockeystadion. En we zaten in dezelfde pool als de Amerikanen. En ik moest toen die balkoefening op. En
publiek ging los, want er begon de Amerikanen op brug en getoeteren. En nou, je kunt de Vuvuzela's nog net niet erbij halen. Het was gewoon gigantisch en ik was afgeleid. Ja, met de kennis die ik nu had ik het waarschijnlijk anders aangepakt, maar ik viel wel van de bal. Wat? Ja? Ja. Wat is dan ons die nou? Nou, dan had ik gewoon even mijn tijd genomen, want het licht ging op groen. Dan heb je 30 seconden. Maar ik liet me en afleiden door het publiek en er kwam tijdsdruk bij. Ja, en toen ging ik fouten maken. Dus ik had ook gewoon voor mezelf kunnen beslissen. Oké, neem je tijd, even ademen, focus, wat is belangrijk, die balk. Nu ben ik klaar voor, dan ga je. Maar ja, je laat je eigenlijk gek maken. Hier staan gewoon wel een, nou ja, de hest op hoog niveau turnt. Maar als dit nog weer niet, hier staan misschien nog wat hoger eindigen in? Nou, weet ik wel zeker. Ja. Goed, dat is echt zoer, om dat nou te betekenen. Nou ja, het is altijd achteraf praten natuurlijk. Maar ik weet zeker dat ik er meer uit had kunnen halen. Oké. Doe is dus als coach zuster daarna en dan helpt de spelers. Daardoor die coaches dus ik, Marco van Basten en Dwight Lodewegen. En wij vroegen aan hun van, hoe doe je dat dan? Hoe hou je die spelers dan rustig? Door gewoon absoluut normaal te doen. Schijnbaar is de boel eromheen is een beetje gek aan het worden, alles hè. In Heerenveen, maar ook hier eromheen om de clubs heen. Maar gewoon normaal doen. Ik kan moeilijk allerlei rare dingen gaan roepen. Wij bereiden ons voor zoals we altijd voorbereiden. En absoluut helemaal niks anders daarin. Nou, ik moet je zeggen, ik vind het leuk. Ik vind het wel mooi. Ik bedoel, A is een wedstrijd die ook leeft bij heel veel mensen hier. B, het is dichtbij, dus iedereen is wel betrokken. Nou, dat vind ik alleen maar mooi. Het stadion is vol. Het stadion zal ook wel dynamisch, hectisch, emotioneel zijn. Dus dat is ook wat voetballen natuurlijk mooi maakt. Zuster knikken, Jess van Basten, waarom knikst? Nou ja, de sfeer is anders, dat hoor je. Nou, dat is natuurlijk ook zo. En spelers zullen dat voelen. Die merken dat. Ja, en dan is het dus de vraag, kun je focus blijven op je taak? Jij als voetballer hebt bepaalde taken te doen. Of laat je je afleiden door het gevloek of wat dan ook maar in het publiek ja, want er zit heel wat te gebeuren. Ja. Zelfs. Ik bedoel, die Cambuur supporters die komen net alleen nog maar wat stil te zitten. Nee, het is geen lieve vrede. En hoe kun je dat dan maar rustig? Of had je het misschien ook wel gewoon eens observeerd? Ze zei direct, geniet ervan. Nou, kijk er maar eens. Ja, ik denk als je er gewoon rustig naar kan kijken, maar wel bewust bent van oké, mijn voeten staan nog met beide benen op de grond. En bijvoorbeeld een van de voetballers dan deze week. Welke? Mitchell Dijks bijvoorbeeld hebben we deze week in de zaal gehad. Dat is de linksback van SCR. Ja, nou en hij gaf ook aan van op een gegeven moment wordt het gewoon best wel veel. Ik ga schouders omhoog en ik vergeet gewoon eigenlijk dat ik gewoon laag moet blijven in mijn balans. Dus die voeten, ik sta nou focus dan op die voeten. En pas die ademhalingstechnieken toe, dus dat is eigenlijk letterlijk in de praktijk gebracht. En wat doet hij dan? Ja, dan gaat hij dus even gewoon staan. Stel je voor, het Fries Volkslied begint, gewoon op het veld. Het moet gewoon gelijk toepasbaar zijn. Hij staat, Fries Volkslied begint, dan kan best zijn dat hij dan de ademhalingstechnieken doet om de juiste spanning in zijn lijf te krijgen. Maar die begint dus rust in zijn hoofd aan de wedstrijd. En dat is, wat voor ademhaling? Nou, je zou kunnen bijvoorbeeld zeggen 6 tellen in en 6 tellen uit. Nou, daar heb je natuurlijk met een Fries Volkslied tijd voor. Maar in het veld is het vaak gewoon in één keer uitblazen en is het klaar. Ja. En daar zou je dus zelf, ik hier het bed het wel een keer. Als dan nou die man die zo krijgt neemt, die Bissinama Mitchell Dijks, juist, en hij doet het goed. Ja. Wat betekent dat voor jou? Nou, dat is voor mij ook een succeservaring natuurlijk. Ja, het gaat me vooral om hem, om hoe hij de wedstrijd ervaart. Nee, maar Doos is daar aan op die tribune. Misschien wel maar in hard. Ja, nou, dan gaan mijn handen de lucht in hoor. Ja? Ja, zeker. Want je bent zo nauw betrokken bij de sporters. En vooral op mentaal vlak ga je vaak een verbinding aan met de sporter. Hè? Of dat nou een voetballer is of een schaatser of een kaatser. Je gaat een verbinding aan en je wil allebei gewoon de beste van de beste halen. Nou, en daar ga je voor. En als dat dan lukt, ja, dan sta je allebei te springen. En laten we eerlijk wezen, het geldt voor ons allebei, hè? Ja. En ik de mensen natuurlijk de span binnen. Ja. Rustig blijven. Ja, nou, hebben wij goed hier nou, hè? Ja. Dat was wel een beetje nerveus, maar... ja, nou eigenlijk voet op de grond, hè? Voeten op de grond. Voet op de grond. Hey, dan komt je nog volle vaker tak om je strek weer. Yes. En dan zullen we orenverhalen uit de sport. En hoe je jezelf een beetje trainen kan. Ja. Bedankt voor de komst. Dankjewel. Goed weekend, hè? Yes. Ja, zo zit de eerste weken van Binter alweer op. Het flirt voorbij. En we zijn de man die dus echt weer... Ik wens jou een hele goede joen en een heel mooi Simmers weekend.